normaal? Ja, wat is er? Mag ik alsjeblieft even naar het toilet? Jongen. Denkt om je naven, ga eens even aan de kant. Want jullie zijn allemaal al verdreven van het land. Het ligt niet aan de dag, ze zijn lelijk als de nacht. Zet jezelf niet op de kaart, want we vegen je eraf. Te gretig voor de macht, dus we geven geen ene kans. En we zetten je voor schut, je hele leger is een grap. Je kan alleen winnen met 700 man. Je schiet met slogans, maar houdt het zeker niet in stand. Al die praatjes vullen geen gaatjes. En jullie imago, dat is niet echt een plaatje. Iedereen haat je en het is een ravage. Wij zijn de bazen, jullie lopen hier stage. Blaffende honden bijten niet, we kunnen beter wegblijven. Jullie zijn slechts het schoothondje van de Empire. Ik heb die rap door omdat ik hem echt tackle. Dus beter ga je retrieven naar deze rap battle. Jullie zijn played out, wij zijn next level. Je draagt water naar de zee, dus beter dat je nu wegpeddelt. De elementen zal je sowieso wel smekken. Wannabe Oostblokkers, jullie wonen in het westen. Jullie de grootste, ja de grootste bekken. Dan sta je als schaakmat, dan kan de koning je niet redden. Want koning Kemal, dat is geen probleem y'all. Hij is makkelijk te handelen als apparaten van Teval. Terug naar de woestijn, het is afgelopen. En na deze vloedgolf zeg ik zand erover. Vertrap je hard als kakkerlakken in Amsterdam. Jullie woestijnpoesies horen in de kattenbak. Hoeveel je kräften, alles is de mijne. Eclipse versloeg jullie, gast dat is een meisje. Je ziet spoken, ben je schizofreentje. Je bent als een nektasje, want je durft niet in je eentje. Zit je in een boyband, die denken dat je bent boy. Kleuren van de empire, ben je soms een fanboy? Verdeel je land door een hertog dan. Utopia is de sterke drank, jullie zijn de hertog Jan. Jullie zijn fake bij de werkelijkheid. En ook al win je steeds een voor de sterkere strijd. Zet je stap op een pad in je legs ben je kwijt. Zet je best een beetje voor, maar op je klef is de mijn. Empire spins, jullie strijden niet met eer. En worden er steeds armer, ook al heb je daar met keer. Maak je honderden liedjes, je wordt vermorseld de spieren. Misschien komen jullie niet eens voor in de volgende season. Want wij ontvangen liefde en jij bent slechts een minnaar. 250.000 subs, dus wie is de echte winnaar? Wij ontvangen liefde en jij bent slechts een minnaar. 250.000 subs, dus wie is de echte winnaar? DDG man, fucker. Zeno, David en Tropia. I'm on this motherfucker. Yo. Lijkt me duidelijk toch? Ja. Als je nog niet geabonneerd bent op This David Games, dan moet je dat nu doen. En ja. Kijk, we worden vanzelf sterker, weet je. Je mag misschien wel winnen, maar ja, boeien. Kijk eens op mijn kanaal. Hebben we het Kingdom lied van mij gehoord? Stem en abonneer.